Na de aanleg van de afsluitdijk is er in het IJsselmeer een populatie ontstaan van hele kleine spieringjes die hun hele leven in het zoete water doorbrengen. Dus het is dezelfde soort. Alleen deze is eigenlijk gewoon tot een miniatuurvariantje geworden, omdat hij niet meer de afsluitdijk heen en weer kan. De spierings zijn net al in een lietser, er ben ik een stuk minder zo'n onlis van de afsluitdijk. En deze visksoort is maar één voorbeeld van de dramatische achteruitgang in de viskstaan. Wils de dik er al meer dan 80 jaar uit, blijven de visken hier komen, op zoek naar de paaigebieden in het zwierte water. Je ziet ook in het onderzoek waar we dan individuele vissen van een zendertje hebben voorzien, dat ze de hele tijd aan het zoeken zijn rondom die spuiwerk om naar binnen te komen. Dus ze willen heel graag door, maar ze stoten echt als het ware hun neus tegen de dijk. De Fiskmigratierivier moet de natuurlijke oorgang tussen zout en zwiert water verombrengen. De onderzoekers willen nou weten wat krijgt het beste plak is van de rivier. 6 kleine zwalletjes. Hoeveel vis je nog komt. 77, 78 haring. En hokkersoorten naar binnen. Precies, daar komen ze aan de wal. Tjerk van Malsen en zijn broer viskje al meer dan 40 jaar op een Waadzee. De jerdere ielviskers binnen van baan verloren. Het is nou al hier onderzoek, dus vis wat er dus nou in zit, nou ja, dat wordt teld en nou ja, dat brengt je heel nou ook op. Nou. Daar komt als een muziekenshow wil zitten. Ja, zeker wel. Dit werk wel kan doen, ja. Ja, vind ik prachtig. We zijn aan het visken. Nou, daar gaat het al. In september moet duidelijk wezen of de Fiskmigratierivier er echt komt. Dat hing het vooral af van de financiering. Het project kost het €50 miljoen.